Welkom bij onze tutorial. Het patroon tekenen op schaal van je basisrok. En daar gaan we verzamelen van onze spullen. Ik gebruik een schetsboek, ik heb mijn spulletjes, mijn schaalmeter heb ik heb de maten erbij, potlood heb ik bij. Allereerst gaan we alle maten opschrijven die we hebben opgenomen. Ik ga vandaag tekenen basisrok op schaal en dan van de genomen maten op een paspop. Ik schrijf allereerst paspop, want dan weet ik voor wie ik aan het tekenen ben. Taillewijte, ik ga het afkorten met TW, dat is taillewijte. En die is dan 76 centimeter. Je heupwijte ga ik ook afkorten met HW, is je heupwijte 106 centimeter. Je heuphoogte doe ik HH, dat is heuphoogte, doen we 22 centimeter. Yes. Kniehoogte hadden we heel mooi berekend. Kniehoogte, die hadden we berekend door zijlengte te nemen. Delen door 2 had je je uitkomst en daar tel je dan 5 centimeter bij op. Dus, en die kwam dan uit op 63,5 centimeter. Onze taillebandbreedte, die gaan we nemen op 3 centimeter, 3 centimeter. En de roklengte, roklengte achter, kwam je uit op 117,5 centimeter. En je voorlengte kwam je uit op 115 centimeter. En je zijlengte, kwam je uit op 117 centimeter. Het is een hele lange rok, omdat we onze paspop hoog ingesteld hebben. Nou, nu hebben we een overgenomen. We gaan natuurlijk op schaal tekenen. En op schaal tekenen is in het klein tekenen. Je ware centimeters gaan we in het klein tekenen. Dit is Makkelijke hulpmiddel. Het heet een schaalmaatje. Hier staan een aantal schalen op. 1/5 schaal heb je. Ik keer hem zo om. En dan heb je 1/8 schaal en 1/10 schaal. Je moet voorstellen dat dit de ware centimeters zijn, maar dan in het klein. Ik draai hem om en dan heb je hier een halve schaal. En weer omkeren en je hebt een kwartschaal. Tijdens het tekenen ga ik altijd kijken van hoe ik mijn schaalmaatje ga gebruiken. Welke schaal ga ik gebruiken? Ik kijk naar mijn lengte. En ik neem het langste lengte, dat is 117,5 centimeter. Die komt niet voor op je 1/4 schaal. Op je halve schaal al helemaal niet. Die komt maar tot 55 centimeter. Op je 1/5 schaal zie je dat die wel voorkomt. Want 1/5 schaal gaat tot 135 centimeter. Dus dit is een optie om te gebruiken. We keren hem weer om. Je ziet 1/8 schaal en 1/8 schaal die gaat tot 100 centimeter hier. Dus die gaan we ook niet gebruiken. En je hebt een 1/10 schaal, die gaat tot 120 centimeter. Die zouden we eventueel kunnen gebruiken. Maar ik kies daar niet voor. Waarom? Het is echt heel dicht op elkaar. Je gaat knoeien in je werk. Ik zou het niet doen. Dus we gaan tekenen van onze basisrok met 1/5 schaal. Dus 1/5 schaal, daar kiezen we voor. Zo, dus dat is het. Nog even een aantekening hierbij. We hebben onze roklengtes. Achter 117,5, voor 115 en zij is 117 centimeter. En onze tailleband is 3 centimeter. Zou je bij je lengtes die 3 centimeter erbij nemen, dan wordt je rok te lang. Dus voordat je gaat tekenen, ga je alvast dit berekenen. Wat je doet, is gewoon je achterlengte 117,5 min 3 centimeter. Kom je uit op hoeveel? 114,5 centimeter. Wow, uit mijn hoofd. Dan heb je je voorlengte. Voorlengte, doe je het niet, dan weet ik dat je het gaat vergeten. Spreek uit ervaring. 115,5
centimeter min 3 centimeter kom je uit op 112 centimeter. En dan je zijlengte 117 centimeter weer aftrekken die 3 centimeter. En dan kom je uit op 114 centimeter uit. Dit is nu je lengtes. Je achterlengte, je voorlengte en je zijlengte. Want hier bovenop komt je tailleband. En dan kom je uit op je genomen maat. Nou, we gaan starten. Ik gebruik mijn schaalmaatje niet om lijnen mee te trekken. Dit moet je gewoon gebruiken als een centimeter. Je gaat hiermee meten. Je gaat lijnen trekken met een liniaal. En waarom je dan ook nog een liniaal hebt, je komt hier makkelijker bij. Want anders had je ook kunnen kiezen om gelijk met je tekendriehoek te tekenen. Maar af en toe als je dan bezig bent, dan kom je met je ringband in problemen. Dus we gaan allereerst een lijn tekenen. We beginnen met het achterband. En dan probeer je zo te doen. En we gaan hier een lijn trekken van hier. Een lange lijn, ongeveer de lengte van je achterlengte. Dus roklengte achter. We gaan hem hier een markering doen. Dit gaan we markeren als zijnde punt A. Doe het gelijk. Punt A. En we zouden met ons schaalmaatje gaan meten. We hebben 1/5 schaal. En we pakken ons schaalmaatje. We zetten hem bij punt A. En we gaan hier de achterlengte tekenen. Achterlengte was dus niet die eerste, maar die tweede. Is 114,5. Dit is 110 centimeter. Dit is 110 centimeter. 11, 12, 13. Hier is 14, 114,5 centimeter. Mooie lijn trekken, een punt of een streepje doen. En dit duid je aan als zijnde, want we krijgen nog meer. Ik doe deze C. C. Ja? C. We willen hier in de lengte ook onze heuphoogte verwerken. En je heuphoogte is 22 centimeter. Wederom je 1/5 schaal. Je gaat bij punt A 0. En hier is 22 centimeter. Dit is 20, 21, 22 centimeter. Weer een mooie streep. En deze doe je B. B. Dus A, B, C. Dit wordt je taillelijn. Dit wordt je heuplijn. En dit is de onderkant van je rok. Goed gedaan. 114,5 en 22 centimeter voor je heuphoogte. We wilden ook onze kniehoogte erin verwerken. Kwam uit op 63,5. En hoe krijg je die op papier? Wat je doet, je gaat 63,5 hier zoeken. 60, 61, 62, 63, 63,5. Ja, hebben we hem? We hebben hem. 63,5, ja. Dit is 63,5 en je streept hem nu bij 0 aan. En dit is je kniehoogte. Je taille, het ziet er groot uit, maar hier komt natuurlijk nog een 3 centimeter bij van je band. Deze markeren we als zijnde punt D. Oh, zie je wel? Wat zei ik? En daarom is het zo fijn om gewoon een gummetje te hebben. D. Zo snel is een fout gemaakt. Wat we nu gaan doen
We gaan horizontale lijnen vanuit alle punten naar rechts toe trekken. We hebben nu onze tekendriehoek en we gaan haakse lijnen trekken. Haakse lijnen is dit. Dit is een haakse lijn, komt er recht tegenover deze lijn aan. En wat je doet, we pakken de lijn van AC en we gaan met onze één kant van je tekendriehoek ga je op de lijn van AC staan. En wat je dan doet, doe deze een stippenlijn trekken. Ik ga nu even staan, maar dat zie ik er niet. Ik doe hem zo. Hij moet echt op die punt komen. En dan een stippenlijn, een onderbroken lijn. Dus geen doorgetrokken lijn. Dit is je taillelijn. Nu gaan we vanaf punt B ook een horizontale lijn naar rechts toe. Wederom we gaan vanuit punt D gaan we ook een horizontale lijn. Horizontale lijn betekent een liggende lijn. En dat is deze. Oeps. En daar gaan we dan. Yes. Meestal heb ik muziek staan. Maar in verband met de auteursrechten moest ik hem uitzetten. Ik hou gewoon van achtergrondmuziek. Heerlijk. Kan je mee zingen. Maar ik denk dat het ook storend kan zijn. Vanuit punt C, want dit wordt je onderkant van je rok, gaan we gewoon een doorgetrokken. Een vaste lijn, een mooie scherpe lijn. Is het zichtbaar voor jullie? Ja, ik denk het wel, ja. Dit is dus onderkant van je rok, kniehoogte, je heuphoogte en je taillelijn. We zijn er nog niet. We gaan weer verder. We willen nu, dit is midden achter van je rok. Wij tekenen onze patronen als een halve pand. Dus je tekent een halve achterpand en een halve voorpand. Dus dit is midden achter. Schrijf het op. Ik schrijf het op. Midden achter. Meestal heb je in je rok een naad achter. Je kan een rits plaatsen hierachter. Je kan er ook voor kiezen om de zijkant een rits te plaatsen. Maar daar komen we wel. Nu hebben we in ieder geval onze middenachterlijn getekend. Alle lijnen, de hoogtes, de lengtes zijn ook uitgetekend. Nu gaan we in de breedte werken. Omdat we een halve pand tekenen, gaan we breedste maat nemen. En breedste maat hier was 106 centimeter. Zou je beginnen met je taillewijdte. Je gaat je taillewijdte hierop tekenen. Dan kom je er nooit meer in. Je komt niet meer in je rok. Dus je neemt je breedste maat 106 centimeter. Daar gaan we mee beginnen. En omdat we een halve pand tekenen. Waar heb ik in hemelsnaam mijn rekenmachientje. Ik ga hem halen. Ik ben zo terug. Sorry, ik heb mijn rekenmachientje. We zouden de breedste maat nemen. Begint altijd met je heupwijdte. Heupwijdte is je breedste maat. Afwijkende maten gaan we later over hebben. Maar we hebben 106 centimeter. We doen onze rekenmachientje aan. Om. Ik heb soms hele leuke verhalen hoor. Over hoe je een rekenmachientje aanzet. Maar ook andere tutorial.
En dan gaan we beginnen. We hebben 106 centimeter, die gaan we gebruiken, 106 centimeter. En we gaan het door 2 delen, omdat we een halve pand tekenen van je rok. Een halve pand. 106 centimeter gaan we dus door 2 delen. Door 2, dat is de helft. Heb je 53 centimeter. Zou je 53 aanhouden, wat gebeurt er dan? Je rok wordt te strak. Uiteindelijk, als je je naden gestikt hebt, dan komt er steeds een paar millimeter van je stof erbij. En hou je dat aan, dan wordt je rok te strak. Dus wat je doet, liever iets ruimer nemen dan achteraf knippen en plakken, letterlijk. Dus gaan we niet doen. Dus bij die 53 centimeter gaan we 2 centimeter erbij optellen. Dus plus 2, dit is een plustekentje. 2 is 55 centimeter. Dus de helft van je heupwijdte gaan we hier optekenen. En dat is 55 centimeter. 1/5 schaal weer. We pakken onze schaalmaatje en je gaat hem hier op je A-lijn, ga je hem overbrengen. 55 centimeter. En hier kom je uit op 55 centimeter. Yes. Deze markeer je hebt hier A1 en we gaan naar A2. Ook weer leuke verhalen over deze A-lijn. A2, sommige kwamen op snelwegen. Maar deze doen we A1, ja? Snelweg A1. Zo kom je er ook wel. Maar we gaan weer verder. We hebben hier dus A naar A1. Is je halve heupwijdte plus 2 centimeter. Plus 2 centimeter. En nu willen we hetzelfde, want het wordt gewoon een basisrok, een rechte rok. Deze afmeting gaan we ook gelijk naar de onderkant van je rok overbrengen. 55 centimeter hadden we. En nu is deze 55 en deze ook. Je kan ook een andere methode hanteren en dat is je haakse. Je tekendriehoek gebruiken en je neemt nu deze punt. Je hebt die lijn, deze leg je op je AA1 lijn en je tekent hem van daaruit. Ik kan hem soms niet goed zien, omdat ik nu alles aan het opnemen ben. En je gaat van daaruit, trek je een lijn en dan zou je hem ook hebben, zie je? Dit is dan een rechthoek. En deze punt en die punt duid je aan als C1. C1. Deze is een kruispunt, dus die doe je als B1. B1 en van D doe je naar D1. D1. En dit gaan we aangeven als midden voor. Meestal in je rok heb je naad achter, midden voor is altijd op stofvouw. Nu willen we een zijnaad erin verwerken. En wat we nu doen is de helft van die AA1 lijn. Dat is 55 centimeter is die. Die ga je dus delen door 2. Delen door 2. Kom je uit op 27,5. En wat je die 2 erbij had, omdat achterkant meestal wat breder is, doe je daar die plus 2 centimeter erbij. Heb je 29,5 centimeter. Het is midden achter, dus je hebt je 1/5 schaal. Je legt hem bij punt A. En je gaat nu 29,5 centimeter
Dit is 25, 26, 27, 28, 29, 29,5 centimeter. Hetzelfde, die 29,5 ga je naar beneden toe, onderkant van je rok. En je plaatst je schaalmaatje en 29,5 centimeter ga je hier weer aanduiden. En wat je doet, je liniaal pak je. En trekt een mooie lijn. Ik trek nu een paar keer. Waarom? Dan is het beter te zien. En ik kan hem toch wegstuffen. We hebben A, we hebben A1 en we gaan nu naar A2 toe. Ik weet niet waar je nu uitkomt, maar een rok weet ik wel. Wat ik doe, ik heb hem nu naar boven gemarkeerd. Ik ga hem weghalen en we gaan hem hier zetten. Hier ongeveer, ja. A2. We hebben nu B2 ook. B2. Geen vitamintjes, maar gewoon B2. D2 hebben we. En dit is dan C2. Bij zo'n basisrok lijken al die markeringen overbodig, maar ga je straks modelleren, dat wil zeggen modelletjes in die basisrok verwerken, dan zijn die markeringen wel heel belangrijk. Wat we nu gaan doen, zijn de koepnaden in verwerken in je basispatroon. Koepnaden geeft vorm aan je rok, zodat dat aansluitend op je lichaam komt te zitten. En hoe ga je dat doen? Dat ga ik u zo laten zien, want ik ga eerst even een modelletje van je rok tekenen. We hebben hier, dit is je tailleband, van 3 centimeter breed, je rok, een lange rok. Dus deze is 3 centimeter. En dit is dan je zijkant van je rok, een mooie, zo. Zijkant van je rok, die kwam uit op. Die moeten we uitknippen, denk ik. 117 centimeter zijkant. Dit is voorkant van je rok. Oh nee, sorry, zie je wel? Zo snel is een foutje gemaakt, want we hebben die 3 centimeter natuurlijk ervan afgetrokken. 114 centimeter. Voorkant van je rok. Samen met je tailleband kwam dan uit op 115 centimeter. Zonder je taillebandbreedte kom je uit op 112 centimeter. Dat is de voorkant van je rok. Achterkant heb je dan. Zo gaan we je rok ook maken. Zo. En dit. Onderkant van je rok is deze stukje. Deze is onderkant hier. Hier komt straks je tailleband op. En dit is die heuphoogte. Dit is die heuphoogte en hier is die kniehoogte. Hier is je middenachter. Een naad, ja? Die kwam uit op 103 centimeter en dan 114,5 centimeter. 114,5 centimeter. Dit is voorkant van je rok, voorzijde, voorzijde. En dit is je achterzijde heb je dan, ja? In je kniehoogte ongeveer. Om een vorm in te krijgen in je kledingstuk moet je koepnaden in verwerken. Dat ga ik ook zo laten zien. Even een papiertje erbij. Wat je doet is je afmeting. Deze, die was 55 centimeter. In vijverschaal 55 centimeter heb je. Dus je hebt gemeten. Doe je altijd hier, bij deze, bij de taillelijn. Gemeten is 55 centimeter. 55 centimeter. En je halve taillewijdte, want we gaan rok zo maken dat het aansluitend is bij je taille. Wat we nu doen, je halve taillewijdte, halve taillewijdte, hoeveel is dat? 76 centimeter, 76 centimeter, deel je weer door 2, dat is de helft. En dan kom je uit op 38 centimeter. Nu gaan we dit, want als we dit zo laten, dan is er hier te veel stof. Er zit gewoon geen vorm aan. En we willen vorm geven door het gebruiken van koepnaden. Deze ga je hiervan aftrekken. Even zo doen. Zo. Doe je rekenmachientje 50 min 38 centimeter is 17 centimeter. Dan zeggen je hebt 17 centimeter stof over aan de bovenkant. Gaan we naar de koepnaden toe.
wat je doet is koepnaad voor. Vroeger noemden we dat suson, Franse benaming voor koepnaden. Schrijf erop, dit is te veel stof. En dan koepnaad voor standaard 2 centimeter. 2 centimeter. Dit is te veel en wij willen dit voor verwerken. Dus dan gaan we dit aftrekken. Deze 2 centimeter gaan we voor onze koepnaad aan de voorkant gebruiken. Gaan we hier weer van aftrekken is 15 centimeter. 15 centimeter. Dit is nu te veel. Dit gaan we verwerken in de zijnaden en achterpand. En hoe gaan we dat doen? Allereerst gaan we de zijnaden rekenen. En wat je dan doet is de helft hiervan, hier doet dus 2, is 7,5 centimeter plus 1 centimeter. Dus je komt op 8,5 centimeter. Zijnaden is 8,5 centimeter. Dus we hebben nu een koepnaad voor 2 centimeter. En we hebben voor de zijnaden die we hierin gaan verwerken, hebben we 8,5 centimeter. Die 8,5 centimeter trek je nu van die 15 centimeter af. En dat wordt dus gebruikt voor je achterpand. Koepnaden, suson, figuurnaden. Dus deze ga je weer van elkaar aftrekken. 15 min 8,5 is 6,5 centimeter stof over voor het verwerken in je koepnaden. En dat gaan we 2 koepnaden verwerken. Wat we nu doen, die gaan we verdelen als zijnde 1 koepnaad of suson 4 centimeter. En die andere doen we dan 2,5 centimeter. Yes? 2,5 centimeter. Ja. Dit is je zijnaad. Deze even wegzetten. Die wegzetten. Ik ga hem hier gewoon opschrijven. Dan heb je al je waardes op één plek. We hebben gemeten dit 55 centimeter, 55 centimeter. Ja? En onze halve taillewijdte hier is 76 centimeter. Halve taillewijdte. 38 centimeter. Die 2 waardes, die trek je van elkaar af. Dus dit is min. Dan hou je te veel. Dit is te veel. 17 centimeter hou je over. Koepnaad standaard. 2 centimeter is voor 2 centimeter. Deze trek je weer af van niet te veel. En dan hou je 15 centimeter weer over. Nu willen we die 15 centimeter verdelen in zijnaden en achterkoepnaden. En hoe gaan we dat doen? Die 15,5 centimeter deel je door 2. Deze deel je door 2. En dan is uitkomst plus 1. Plus 1 centimeter. En dan kom je uit koepnaad. Is 8,5 centimeter. Dit is zij, hè? En we hebben natuurlijk 2 keren. Dus die ga je straks door 2 delen. Maar dat gaan we nu niet doen, anders raken we helemaal in de war. Nu gaan we die 8,5 centimeter van die 15 centimeter aftrekken. Dus weer min. Dit was ook min. Hou je 6,5 centimeter over. Dit is de rest. En deze ga je verdelen. Koepnaden achter. Koepnaden achter. Ik hoop dat het duidelijk is voor jullie. Anders kunnen jullie vragen in het berichtenboxje plaatsen. Neem een abonnement, want dan kan ik jullie vragen ook beantwoorden. Hoe je aan een schaalmaatje komt, dat kunt u ook ergens onderin of aan de zijkant bij de beschrijving kunt u een linkje vinden waar u uw schaalmaatje kan bestellen. Ja, dit is dus koepnaad achter. Die gaan we dus verdelen in 2 stukjes. Het mooiste is om 1 koepnaad achter 4 centimeter te houden. 4 centimeter. En die tweede koepnaad hou je 2,5 centimeter aan. Ja, that's it. En hoe we dat dan hierop krijgen. Ik had net gezegd, die 8,5 centimeter gaan we door 2 delen. En dat wordt dan 4,25. En dan aan elke kant. En dan heb je 4,25. Zie je? 1, 2, 3, 4. En dit zou 4,25 moeten voorstellen. Ik ga hem eerst zo doen. En van hieruit weer hetzelfde. Hier 4,25 centimeter. Dus dit is totaal 8,5 centimeter.
wat je doet, kijk naar je heup. En je heup ziet er ongeveer zo uit. Ja? Zo. Zijkant van je rok. Wat we nu gaan doen, is onze koepnaad achter verwerken. En vanuit punt A gaan we 7 centimeter naar 4 centimeter. Zo 4 centimeter heb je dan. En deze twee, deze deel je door tweeën. Dan kom je uit op 7 centimeter. Ja? Heb je die. Die 4 centimeter deel je weer door 2 centimeter. En wat je nu hebt, je hebt je tekendriehoek. Wat je nu gaat doen, is hier deze lijn aanhouden en de haakse lijn naar beneden trekken. Deze. En kijk, zie je? Dit bedoelde ik. Maar dan doe je je haakse lijn draaien. Of je tekendriehoek ga je draaien. En je tekent een haakse lijn hier naartoe. En deze doe je een korter lijntje trekken. Hou dit aan ongeveer tussen 14 en 16 centimeter. Hou je dit aan. Ja, we hebben onze 1/5 schaal weer. 16 centimeter ga je deze naar beneden doen. En deze hou je aan als zijnde 8 centimeter. 8 centimeter. 5, 6, 7 en 8 centimeter. Ja. Deze twee lijntjes verbind je met deze. Dit is je koepnaad. En koepnaden zo teken je op papier. Hier hadden we natuurlijk 4 centimeter. Aan weerszijden van deze punt heb je hier die 2 centimeter en 2 centimeter, totaal 4 centimeter. Dit was midden van deze lijn. Wat je hierbij gaat doen is aan elke kant, want hij moet 2,5 centimeter zijn, 1,25 deze kant en deze kant. Kijk, hier op zo'n 1/5 schaal lijkt het van, ach, het maakt niet uit. Maar als je op waarde groter gaat tekenen, dan maakt het echt wat. Het scheelt echt, ja. En deze teken je dan ook zo bij. Ja. Dit is langere en deze iets korter. Van hieruit ga je 6 centimeter naar rechts. En daarvan ga je 2 centimeter ook. Hier de helft van 1 centimeter. Voordat we deze gaan uittekenen, gaan we de lengtes in verwerken. Halve centimeter, zo. Zie je? En je tekent hem hier bij. Ja? Hier doe je ook die halve centimeter naar beneden. Halve centimeter. Ja? Hier kwamen we op 12 centimeter worden. En dan ga je van beneden uit. Hier leg je die 112 centimeter. Vanaf beneden. Dit is je voorlengte. Ja? Haaks van deze lijn. Teken je ongeveer 2-3 centimeter naar links toe. Ja, deze. En je gaat van hieruit, ga je je rok, je taille uit. Yes, dan heb je hem.
Ja, van hieruit. En wat je nu doet, je gaat deze lijn, ik probeer toch even een wat strakkere lijn te trekken. Met mijn malletje. Zo, ja, hebben we hem? Yes. Ja. En we gaan van hieruit deze punt gebruiken ongeveer als die hier. Voor je kopnaad. Deze wordt ook 8 centimeter. 6, 7, 8 centimeter. Had ik deze nou 8 centimeter? Ja. Van hieruit, hè? Van hieruit. Dus niet van hieruit, maar van hieruit 8 centimeter. En deze punt aan elke kant 1 centimeter. 1 plus 1 is 2 centimeter. En wat je nu doet, deze twee lijnen verbind je met elkaar. En dit is je kopnaad voor. En dan aan de achterkant heb je 2 kopnaden. En wat je doet, zijn de hoofdlijnen, die middelpunten van elke, kan je markeren als zijnde. Wat hadden we als eerste gedaan? A, A1, A2, A3, A4. Dan gaan we naar A5, A5, we hebben A6 en we komen hier uit die middelpunt A7. Hoe je je tailleband gaat tekenen, heel simpel. Je hebt een taillewijdte van 76 centimeter. En daar de helft van kwam je uit op 38 centimeter. Dus trek een lange lijn. Ongeveer 38 centimeter. En die ga ik hier op 1/5 schaal. 1 punt hier. En die andere komt hier uit. 35, 36, 37, 38 centimeter. Wat je nu doet, is aan weerszijden even een lijn hier naartoe. Hier, oh, deze kan je wel nu, deze lijn, even doortrekken naar boven. Ja? Deze ook makkelijk. Even doortrekken. Centimeter ga je dubbel tekenen. Hier ga ik 3 centimeter uitzetten en hier ook. Hier heb je 3 en hier kom je uit op 6 centimeter. Hier ook weer 3. En hier ook weer 3. Kom je uit op 6 centimeter. Totaal is dit 6 centimeter. Dat is hoe je hem tekent. Yes. Ja. Dus 3 centimeter, 3 centimeter, 3 centimeter, 3 centimeter. En dit is dus je tailleband. Nu hebben we onze basispatroon in het klein op 1/5 schaal getekend. Alle maten zijn erin verwerkt. Het zijn de zuivere maten. Er zitten nog geen naden bij. Dat gaan we naderhand. Bij het knippen van stof laat ik zien hoeveel naden u erbij moet gaan gebruiken. Dit was het dan voor vandaag. Ik hoop dat u er wat van geleerd heeft. En ik zie u dan de volgende keer weer. Tot dan!